Ja. Hi Mike. Boy, ben je al klaar? Hij pest gewoon over Stijn. Boy zit er. Boy zit er. Wat moet je hebben? Hey, weg jongen! Nonneke nat. Wat zeg je? Hey, jammer. Hij zegt homo tegen Stijn. Laat hem het een beetje spelen. Dat denk ik. En dan zit een kakje, jongen.